fucked up. We go low. Hoi en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Mijn naam is Jade en ik zit hier in Mallorca. En ik ben hier met... Joni! Joni! Yo, dat is echt schoon. Oké, die moet opnieuw. We hebben net even lekker gegeten. En dit is het uitzicht vanaf hier. We zijn lekker aan het zonnen. Er staat wel een licht windje, maar het is eigenlijk ook wel lekker met die warme zon. En dit is het uitzicht vanaf de rooftop. Buenos dias. Gratia. We hebben ons even klaargemaakt en we gaan zo lekker shoppen. En dit is de OOTD. Goedemorgen, we hebben net lekker ontbeten en het is weer echt super lekker weer. Ik sta nu buiten in mijn onderbroek, maar dat doe ik niet zo heel veel. Want we zijn in Spanje. Judy is nu even aan het douchen. En wij gaan zo lekker zonnen. En daarna gaan we even lekker naar de gym. Ik heb alvast mijn sportsetje aan, maar ik doe natuurlijk wel een broekje aan. Zo, gaat ie? Jezus! Ik heb hier dan ook nog zo'n broekje bij. En die doe ik dadelijk aan naar de gym. We zijn gisteren even naar het centrum geweest. Maar we hebben echt niks kunnen scoren helaas. Want er waren niet zo heel veel leuke winkels. En heel veel dingen waren ook al dicht. Wat? En ik heb eigenlijk heel de tijd mijn camera thuis gelaten. Trouwens, mijn nagels heb ik hier in Mallorca laten doen. En ik ben er echt zo blij mee. Ik had ze dus eigenlijk al voor de vakantie willen doen. Want ik had echt zieke uitgroei en die lak was helemaal af. Maar ik heb dit dus hier laten doen. Maar goed, we gaan vandaag dus een beetje zonnen en naar de gym. En gewoon een beetje lekker chillen vandaag. Ik laat mijn camera denk ik toch weer thuis. Want ik heb ook niet echt een makkelijk tasje mee of zo waar ik hem dan in kan doen. En anders loop ik de hele dag met een zware camera in mijn tas. Morgen is dan ons laatste hele dagje en dan gaan we de dag daarna gaan we weer terug in de middag. Dus ik denk niet dat ik zo heel veel ga filmen, maar ik vond het wel gewoon leuk om mijn camera mee te nemen. Dus als ik ergens een tas kan scoren, dan neem ik misschien wel gewoon mijn camera mee. En dan kunnen jullie ook een beetje het uitzicht hier bij het strand zien en zo. We waren er vroeg bij vandaag. Nu ga ik even verder met klaarmaken en dan check ik jullie later. Nou, dit is dus het sportsetje en inmiddels is Jody ook al bijna klaar. Ben je bijna klaar? Mm-hmm. Het is inmiddels 10 uur. Het is 10 uur. We weten allemaal wat dat betekent. En we hebben een heerlijk bedje in de zon weten te bemachtigen. Dus we liggen weer lekker op het dakterras. En nu kun je het uitzicht echt beter zien, want we hebben echt een mooi plekje op de hoek. Hier heb je uitzicht op de zee. We hebben dus dezelfde handdoek. Superleuk. Dit boek is trouwens echt een aanrader. Als je een beetje van psychologie houdt. Thomas Eriksen heeft dus meerdere, ik weet niet hoe dat noemt, maar boekenreeks of zo van dit. Want hij heeft ook omringd door psychopaten, omringd door narcisten, omringd door slechte bazen. En nu dus ook een nieuwe en die heet omringd door tegenslag. En in dit deel leggen ze dus uit wat voor soort type mensen er zijn en hoe je daarmee om kan gaan. En... Wat? Ja, ze zult te kijken. Nou ja, boeien. Zo, en nu ga ik even lekker van het zonnetje genieten en lekker babbelen. Kijk, een steen. Nou en? Er zit dus een vrouw echt de hele tijd te kijken. In ieder geval, wij gaan lekker zonnen. En daar heb je allemaal bergen. Ik weet niet of je het heel goed ziet op de camera, maar I love this view. We hebben even lekker wat te eten besteld. En we genieten echt van het zonnetje. Wij zijn lekker aan het sporten. Even lekker opwarmen. Ik ga een beetje full body doen, denk ik. Let's go! We zijn weer aangekomen in het hotel en we hebben net heerlijk gesport. Echt helemaal kapot. We hebben echt alles getraind. Ik heb biceps, rug, buik en cardio gedaan en been en billicus. We hebben ons even klaargemaakt en we gaan zo naar de boulevard even wat eten. En dit is mijn OOTD. Een jumpsuit met... Ik laat mijn camera thuis, maar ik ga denk ik wel met mijn telefoon even wat filmen. Want ik heb eigenlijk niks gefilmd buiten het hotel om. We lopen nu op de boulevard. Het is echt nog mooi weer. I love it. Oh, schattig. Iedereen is deze kat aan het aaien. Ik wil hem ook aaien.
Ik durf niet. Ik vind hem eng. Nou, we hebben een leuk tentje gevonden en even wat te drinken besteld. En we hebben hier een mooi uitzicht. En dit is echt leuk, want ik was hier dus 2 jaar geleden ook. En toen zat ik hier de eerste avond. Toen was ik met Alicia, Shai en Jor. En toen hebben we hier ook gegeten de eerste avond. Dat ze weer echt lekker eten. Kijk hoe fancy deze wc's zijn. Ik denk dat jullie het niet zo heel goed zien, maar je ziet hier echt zoveel mooie sterren. Ze zijn echt heel helder en duidelijk. Van de Mallorca. Wauw. We zijn weer thuis aangekomen. We hebben echt super lekker gegeten. Dit keer heb ik het wel gefilmd. En oh mijn god, we werden net achtervolgd door een man. En hij was zo eng. En nu zijn we gelukkig weer veilig. Ik kreeg echt een hartverzakking. Oké, dus we werden net achtervolgd. Iemand heeft hier een ADHD-aanval. Goedemorgen. We gaan zo lekker ontbijten. En ik heb echt zo een spierpijn in mijn billen van gisteren. Ik heb echt heel goed getraind. Echt full body. Ja. Oh, mijn wekker gaat. Ik heb mijn mooie Chris Brown trui aan. Van zijn tour. En kijk, dit is de achterkant. Under the influence. En dit is ons ene laatste dagje, dus we moeten vanavond gewoon al inpakken. Dit is trouwens mijn Don't Talk To Me bril. Oké, ik heb me heel snel een beetje opgefrist en ik ben ready to go. Volgens mij zijn mijn wangen verbrand, want ze zijn een beetje rood en ze prikken ook wel erg. Misschien hebben we gisteren iets te lang in de zon gelegen. Maar ja, ik heb echt heel veel zin om lekker te ontbijten. Ik heb echt eiwitten nodig. Voor de gains. Je stond er echt heel erg. Oeh, dat is echt een mooi shot. Met die bomen zo. Thank you. Oh, thank you. Oké, dat is mooi. Zo, we hebben een lekker ontbijtje. Ik heb echt de meest random dingen door elkaar. Chocoladebroodjes. Dit is echt mijn favoriet. En we hebben nog... Oké, we hebben lekker gegeten. Ik heb nu dit aan. Maar Jody vindt dat we allebei een jurkje aan moeten. Dus misschien doe ik dan toch een tijgerprint jurkje aan. Ja, dan doe ik dit nog even morgen aan met zonnen. En dan doe ik nu ook een jurkje aan, oké? Oké, ik heb toch maar dit jurkje aangedaan. En dan met deze schoentjes van Ralph Lauren. Nee, moet je filmen terwijl je op de wc zit? We gaan lekker naar de city een beetje winkelen. Ik laat uiteraard mijn camera thuis. Maar als ik iets leuks zie wat vlogbaar is, dan zal ik dat met mijn telefoon filmen. Arriba! Arriba, wij zijn weer terug in het hotel en wij gaan even lekker zonnen. Want dit is het laatste dagje dat we nog even kunnen genieten op het dakterras. En morgenochtend gaan we weer terug. We zijn net lekker in het centrum geweest. Ik ben wel hier een beetje verbrand. En ook op mijn wangen. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag 11:15. En we hebben net lekker ontbeten. En we zijn even nog een rondje gaan lopen op de boulevard. Oh, dat is van jou. Ik heb gisteren eigenlijk helemaal niet meer gefilmd. We hadden wel echt een hele leuke avond. We waren naar een barretje geweest, Mojito. En het was echt super gezellig. We hebben nu lekker ingepakt. Dit is mijn outfit voor in het vliegtuig. Want we gaan er zo van door. En mijn spulletjes passen niet echt meer in mijn koffer. Dus ik heb nu deze strandtas gekocht. Zo, wij zitten in de taxi en we zijn onderweg naar de airport. En we zijn op de airport.